In een winkel van Siebren is alles te koop, dit is niet wat hij net had. In een winkel van Siebren is alles te koop, dit is niet wat hij net had. Ja, dat het Arie Kupers maken voor ons in de tijd van corona. Omdat wij een heel groot assortiment hebben. En, de man is muzikant en schrouwer, dus hij wil er een lied om maken. Ja, dus wat het zei, het is heel wat artikelen. Siebren is ook erg handig. Dus die helpt de meesten niet graag. Ja, dat is een hele fleurige bedoeling. Ja, dat wat voor mij zien. Ik vind het wel een leuk liedje. En ja, ik wil verder, maar het ging gewoon net. Dus einde. Ja, want we staan hier vanwege wat minder leuk nice. Ja, wij houden ermee op, echt. Ik heb het wel vaker gezegd en dan, omdat het dan uit de mem is, de West-Handen. Ja, wordt dat niet altijd. Maar het gaat niet meer. En ik geef voort wel aan jou, dat had net makkelijk besluit geweest. Nee, ik heb het wel vaker gezegd. En ja, sommigen maken me zo dat heeft het van de tweede kerel gezegd. En dan, ja, door omstandigheden denk je, nou, ik ging weer terug. Maar nee, nou, de corona-invloeden en de winkel dichtging, leverancier ermee stopte, dan ja, zie ik het net meer zitten. En toch, als ik dan zeg naar dat lied en naar die videoclip, Ja. nevens mij hing je hem er doen nog alle vertrouwen in. Wel wat. Wel wat, maar ja, we willen het toch wel stoppen op een duur. Want het lied is in 2021 te maken ongeveer, ja. Ja, omdat het toen 60 jaar bestond, het familiebedrijf. En toen weer er wel sprake van stoppen, maar dan zou het in lange termijn. Je neemt me iets over. In 2000 ben ik een keer ingekomen. En toen is omdat Squanheid zieker was. En in 2010 ben wij getrouwd. En toen hebben wij de winkel overgenomen. En na een jaar later moesten we het overnemen, want hij kwam te overlijden. En ja, we hebben met plezier gedaan en met volle overgave. Maar de twee banen hebben we intussen niet gekregen. En die hebben er altijd mee betrokken. De opvoeding en de winkel, alles ging trollijker heen. En dan breekt het hier bij de hand nou. En dat is gewoon... je zegt je man leiden, je zegt dat hij het zwier heeft en je wil hem helpen. Maar ja, je kent dat net. Al die regels en dat die mensen meer naar de webshop gaan en de webwinkels. Ja, dat maakt het de Lietse winkel, Lietse man, stikken. En dat is heel jammer. En er is nou na een periode breekt nou aan.